De vuurwerkverkopers sjoggen de bui al hingen. Het had er alles kien van dat het kabinet van dit jaar met een landelijk vuurwerkverbod commercieel. Vuurwerk mag dan net verkocht en net afstutsen worden. Ook net in Droegeham dat het lokale agrarische centrum al jaren vuurwerk verkoopt met de e-wissel. Van de verkopers zou het verbod onder lette kant komen, want de soort aanrijdings binnen al klaar. De folders zijn drukt, de bestellingen binnen dingen, de website staat online. We gaan overal rekening houden met de oorlogmeter. Al je bestellingen, dranghekken, extra folders, extra flyers. Dus ja, het rent aardig op de centen, zonder dat we weten wat er gebeuren gaat. Sikkema had al wel wat vuurwerk binnenkregen. Dat moet nevens de regels bewaren worden in een speciale vuurwerkbunker. Er leidt nog net een heel soort en dat zal naar alle gedachten eerst echt net verrooien. Nou, de leverancier wist zelf ook niet echt wat er mee om moest. Want hun zitten nou ook echt te denken van ja, wat doen we hier nou mee? We hadden ik al je centen erin stutsen. En chef voor u is een 20.000 euro. Maar voor zo'n leverancier is het misschien wel 40 miljoen euro. Dus ja, dan praat je heel hoge bedragen. Dus die man die denkt ik wel even 2 keer nee, vader nog wat aan gaat. In Dokkum zit onderneemster Gerry Sietsma met hetzelfde probleem. Zij had naast de automateriaalzaak ook elke jaar vuurwerk verkoop. Voor haar zou een verbod betutten dat ze een groot pad van de omzet misrint. Ja, Prutte Meesken had denk ik net in de gaten hoeveel er in omgeeft. Ja, die hele bedrijf is natuurlijk direct op afgestemd als dat gedeelte er ook altijd in komt. Ja, klaar, wie zal het overleven kennen in uw geval, maar er zullen genoeg wezen die dat net kennen, die echt dit nodig binnen om bestaan te kennen. De oronieren haar vuurwerkverkopers al een soort verrooien matten. De regels zijn volle stranger worden en locaties matten om een soort eerst kan voldwaan. Ik al begrijpt Sietsma het idee achter het verbod. Nevens haar leidt het probleem net bij de verkopers. Uiteraard snap ik wel de redenatie van ziekenhuizen, neem maar op. Maar ja, wie ben toch heel bang dat er dan nog volle meer illegaal vuurwerk binnenkomen zal. En als er misschien nog volle meer gebeuren gaat dan als het normaal gesproken is met het vuurwerk wat wij verkopen. Hoe het correct komt dit jaar met het vuurwerk wordt naar alle gedachten aan de eind van deze week bekend. Als er dit jaar niet verkocht worden mij, zou het zomaar eens het begin van de eind wezen kunnen. Wordt er volgend jaar nog vuurwerk verkocht in Friesland? Daar had ik eigenlijk geen antwoord op, Jan. Maar ik hoop het al, maar ik ben bang van het.